Nee, dat gaan we niet doen. Soms weet je zelf ook niet meer wat je aan het presenteren bent. Nee, we gaan eerst even kijken waarom Rawls zegt dat dit de principes zijn waar we op komen. Want dat is natuurlijk best wel eigenlijk de vraag, hè? Waarom zouden dit nou eigenlijk de principes zijn waar we op uitkomen? Nou, zegt Rawls, de oorspronkelijke positie is een heel eigenaardige positie. Want normaal gesproken, als je een beslissing neemt, dan weet je wel wat je voorkeuren zijn. Dan weet je wel of je bijvoorbeeld meer van aardbeienijs of van vanilleijs houdt. Maar in de oorspronkelijke positie is het eigenlijk alleen maar zo dat je vrij bent en rationeel bent en een paar algemene dingen weet over de mens, maar niet over specifiek welk persoon jij bent of welk persoon jij wordt in de maatschappij die ingericht wordt volgens de principes van rechtvaardigheid die we aan het beslissen zijn of aan het ontdekken of aan het maken zijn in de oorspronkelijke positie. Dus zegt Rawls, wat is dan eigenlijk de regel op grond van waarvan je moet beslissen? Nou, die regel is volgens Rawls maximin. Maximaliseer, dat staat voor maximaliseer het minimum. Zorg, zegt Rawls, dat de minste positie in de gekozen samenleving beter is dan de minste positie in alle andere alternatieven. Dat is de regel die we moeten gebruiken. Want, zegt Rawls, dit is de regel die we moeten gebruiken als aan twee voorwaarden is voldaan. Allereerst, als je op grond van de samenleving die je volgens het maximin-principe kiest, je kunt leven met die gekozen samenleving. Dat wil zeggen, de minste positie is een positie waar je je op zich, als je terecht zou komen in die minste positie, best wel in kunt vinden. En B, en dit is eigenlijk het belangrijkste punt, je niet kunt leven met de minste positie in de alternatieven. Dus Rawls zegt eigenlijk, dit is de regel die we moeten gebruiken in de oorspronkelijke positie om te beslissen hoe we de basisstructuur in gaan richten. En hij zegt, als we dit principe gebruiken, het principe van maximin, dan is het zo dat we de daarnet genoemde principes van gelijke kansen, gelijke vrijheid en het verschilprincipe zullen kiezen. Goed. En dat gaan we dus ook terugzien telkens als we die principes wat verder uitwerken. Dat dit de principes zijn waarop we komen als we maximin gebruiken. En daarmee zou je kunnen zeggen dat Rawls zich verzet tegen het utilisme. Want het utilisme zou zeggen, weet je hoe je moet beslissen? Je moet de maximale, totale hoeveelheid nut creëren. En dat moet je dus eigenlijk niet uit kunnen maken hoe het zit in de minste positie. Dan heb je maar pech als jij in die minste positie terechtkomt. Dan is het maar zo dat je niet kunt leven met die minste positie. Als maar de totale hoeveelheid nut het grootste is. En dus Rawls verzet zich met zijn beslissingsmethode die we moeten gebruiken in de oorspronkelijke positie tegen het utilisme. Want utilisme zegt, we moeten zo beslissen dat we de totale hoeveelheid nut maximaliseren. En maximin zegt, nee, we moeten zo beslissen dat we de minste positie in de gekozen samenleving altijd nog beter is dan de minste positie in alle andere alternatieven. En vaak zal het dan niet zo zijn dat de totale hoeveelheid nut het grootste is. Want je maakt die mindere positie dus best wel een gunstige positie. En dat gaat waarschijnlijk ten koste van een hele hoop andere posities. En dat zorgt ervoor dat er niet heel veel superrijken kunnen zijn die de totale hoeveelheid nut opdrijven, om maar eens een voorbeeld te geven. Goed, hoe zit het nou met die principes? Nou, allereerst het principe van gelijke vrijheid. Wat mag er niet volgens het principe van gelijke vrijheid? Nou, wat bijvoorbeeld niet mag volgens Rawls is de vrijstelling van de dienstplicht voor studenten. Waarom mag dat niet? Nou, zegt Rawls, als je zo ingrijpend de vrijheid van iemand beperkt dat je hem verplicht om in dienst te treden, dan moet je die ingrijpende handeling, die ingrijpende regel, voor iedereen laten gelden. Want anders is het zo dat studenten meer fundamentele vrijheid hebben dan de mensen die wel in dienst moeten. Dus dat mag bijvoorbeeld niet. Wat ook niet mag, is dat je zegt, we gaan iemand ophangen om het volk te vermaken. Je mag niet ingrijpen op die manier in de fundamentele vrijheid van iemand. Door hem dus dood te maken en op te hangen. En ook hierin zien we weer dat Rawls zich verzet tegen het utilisme. Want volgens het utilisme is het zo dat als dat ophangen maar voldoende plezier veroorzaakt voor mensen, of voldoende nut oplevert voor mensen, dan is het zo dat daarmee gerechtvaardigd is dat die persoon opgehangen wordt. Dit sluit natuurlijk wel heel goed aan
bij het beslissen volgens het maximin-principe, omdat je waarschijnlijk niet kunt leven als iemand die de minst bedeelde is. Dus als degene die opgehangen wordt in een samenleving waarin dat ophangen mag. Want in zo'n samenleving, als potentieel slachtoffer van ophanging, zou je niet willen leven. Wat mag dan wel? Nou, je mag bijvoorbeeld jouw mening uiten volgens dat principe van gelijke vrijheid. En je mag bijvoorbeeld ook een religieus leven leiden. Dat zijn zaken die bijvoorbeeld wel mogen van het principe van gelijke vrijheid. En die ook door dat principe verdedigd worden of beschermd worden, zou je kunnen zeggen. Kijken we nu naar het principe van gelijke kansen. Wat mag niet volgens dat principe van gelijke kansen? Nou, een van de dingen die niet mag is dat de uiteindelijke baan die je krijgt bepaald wordt door sociale afkomst. Ja, dus Rawls' suggestie is als iemand daadwerkelijk getalenteerd is, als iemand daadwerkelijk intelligent is, dan moet hij ook de kans krijgen om met die intelligentie wat te doen en uiteindelijk een goede baan te krijgen. Wat mag ook niet? Nou, negatieve discriminatie op de arbeidsmarkt mag niet. Dus het mag niet zo zijn dat mensen op de arbeidsmarkt worden gediscrimineerd, bijvoorbeeld om hun huidskleur of omdat ze een vrouw zijn. En ook hieruit spreekt weer, zei het iets minder duidelijk, een anti-utilisme. Want een baas mag dus ook niet zeggen, ik neem jou niet aan, vrouw, want ik denk namelijk dat in mijn bedrijf het makkelijker gaat met alleen maar mannen. Of ik denk dat mijn klanten meer geïnteresseerd zijn om alleen maar mannen te zien. Ook als dat dus uiteindelijk meer nut of meer winst op zou leveren. Dus ook daar weer zien we dat anti-utilisme. Nou, wat mag wel? Je mag wel mensen weigeren als ze bijvoorbeeld niet de juiste diploma's hebben. Ja, want ik bedoel, het is niet eerlijker om mensen met de verkeerde diploma's toch een baan te gunnen. Ja, of met onvoldoende diploma's. En wat ook mag, is je mag nog steeds schaarse talenten meer geld geven. Dus je mag best bijvoorbeeld artsen meer geld geven dan mensen dan vuilnismannen, bijvoorbeeld. Nou, en nu komen we bij het moeilijkste principe, namelijk het verschilprincipe. Kijk, volgens het verschilprincipe is het zo dat sociale en economische ongelijkheden zo verdeeld moeten zijn dat ze het meest ten goede komen aan de minst bedeelden. En de vraag is, wat houdt dat dan eigenlijk precies in? En om die vraag te beantwoorden gaan we kijken naar een aantal verschillende economieën, zou je kunnen zeggen. En we lopen ze gewoon na en we zullen zien wat volgens Rawls dat verschilprincipe eigenlijk inhoudt. Nou, wat het in ieder geval niet inhoudt is economie A. In economie A hebben de minst bedeelden, dat is dus de groep mensen die het slechtst heeft in die samenleving, laten we zeggen 10.000 euro. De middengroep heeft 10.000 euro en de meest bedeelden hebben ook 10.000 euro. Nou, de totale welvaart in die samenleving bedraagt 30.000 euro. En die samenleving is geordend volgens iets wat je strikt egalitarisme zou kunnen noemen. Dat iedereen exact hetzelfde heeft. Nou, dit hoeft volgens Rawls niet. Rawls is dus niet principieel tegen sociale en economische ongelijkheden. Dat moet in ieder geval duidelijk zijn. Kijken we dan naar een andere samenleving. In die samenleving is er in ieder geval wel verschil tussen de minst bedeelde, de middengroep en de meest bedeelde, namelijk samenleving of economie B. In economie B is het zo dat de minst bedeelde 25.000 verdienen, de middengroep 30.000 en de meest bedeelde 50.000. De totale welvaart in die samenleving bedraagt 105.000 euro. Nou, in die samenleving is er niet zo'n grote relatieve ongelijkheid tussen de minst bedeelde en de meest bedeelde. En je zou dus kunnen zeggen, nou ja, misschien is Rawls daar dan voor, want we hebben nu heel weinig relatieve ongelijkheid. Oftewel, er komt veel ten goede aan de minst bedeelde. Maar ook dat is niet waar Rawls in is geïnteresseerd. Dus wat Rawls niet per se wil doen, is het verschil tussen de minst bedeelde en de meest bedeelde relatief klein maken. Dat is niet belangrijk voor Rawls. Nu kijken we naar het utilitarisme. Het utilitarisme, dat is dan samenleving C. Daarin hebben de minst bedeelde 17.000, de middengroep 50.000 en de meest bedeelde 200.000. En is de totale welvaart 267.000. Nou, het utilitarisme zou zeggen, dit is de beste samenleving, want de totale welvaart, voor zover we de welvaart gelijk kunnen stellen met nut,
is daar het hoogst. Dus is het nut het hoogst. En de utilitarist zegt, je moet het nut maximaliseren. Ook dat is niet wat Rawls wil. Dat zou inmiddels duidelijk moeten zijn, want hij is fel gekant tegen het utilitarisme. Wat wil Rawls dan wel? Nou, Rawls wil eigenlijk het volgende. Rawls zegt, we moeten voor die economie gaan die in vergelijking met alle andere alternatieve economieën de minst bedeelde de beste positie geven. Maar de beste absolute positie. Dus ten opzichte van alle andere maatschappijen de beste mogelijke positie. Hè? Vandaar ook dat hier de minst bedeelde bij economie C 30.000 verdienen. En dit de samenleving of economie is die door Rawls gekozen zou worden. Let op, in deze samenleving is het relatieve verschil tussen de minst bedeelde en de meest bedeelde groter dan in samenleving B. Want Rawls was ook niet per se tegen die economische ongelijkheid. Het aparte is dat Rawls wel een egalitarist wordt genoemd en geen minimalist wordt genoemd. En dat roept de vraag op waarom dat dan eigenlijk zo is. Nou, dat is zo, zou je kunnen zeggen, omdat in de praktijk, volgens Rawls, de verschillen tussen de minst bedeelde en de meest bedeelde nooit al te groot kunnen zijn. Want op het moment dat de verschillen zo groot zijn als bijvoorbeeld in de utilitaristische economie die we hier hebben genoemd, hè, economie C, dan is het waarschijnlijk altijd mogelijk dat de meest bedeelde iets afdragen aan de minst bedeelde en dat de minst bedeelde hierdoor ten opzichte van alle andere mogelijke inrichtingen van de economie de beste positie innemen. En dus hoewel Rawls eigenlijk geïnteresseerd is in de vraag, zijn de minst bedeelden absoluut beter af ten opzichte van alle andere samenlevingen, zit er in Rawls ook iets egalitaristisch, omdat hij zegt, het kan niet zo zijn dat die verschillen tussen de minst bedeelden en de meest bedeelden enorm groot zijn. Want dan is er eigenlijk altijd wel een alternatieve samenleving te bedenken waarin A, die verschillen minder groot zijn en B, de minst bedeelden er absoluut gezien beter van afkomen dan in welke andere maatschappij dan ook. En vandaar dan ook dat je kunt zeggen dat D de samenleving is die voldoet aan het verschilprincipe en dat Rawls een egalitarist is. Nou, dat roept de vraag op, waarom zouden we dit verschilprincipe nemen? Want we kunnen het principe van gelijke vrijheid en het principe van gelijke kansen makkelijk motiveren op grond van het maximin-principe. We zouden niet kunnen leven in samenlevingen waarin er bijvoorbeeld zomaar mensen opgehangen kunnen worden voor de lol. We zouden niet kunnen leven in samenlevingen waarin wij een grote kans lopen om gediscrimineerd te worden op de arbeidsmarkt. Maar we zouden misschien best wel kunnen leven in een samenleving waarin er een minimumloon is. En als de armen maar, of de minst bedeelden maar dat minimumloon verdienen, de rijken gewoon steeds rijker mogen worden. En zo'n samenleving zou niet voldoen aan het verschilprincipe, want waarschijnlijk zou er een andere samenleving mogelijk zijn waarin de minst bedeelden het beter hadden. Waarom dan toch het verschilprincipe? Nou, Rawls lijkt eigenlijk te zeggen dat als er een te groot gat komt tussen arm en rijk, dat dat leidt tot stigmatisering van de armen. Dus dat de armen eigenlijk een rare positie krijgen waarin ze als minder waardig worden beschouwd in de samenleving. En Rawls zegt, door op zo'n manier, als armen dus eigenlijk niet mee worden genomen in de toename van de welvaart in een samenleving, dan hebben ze eigenlijk niet meer het idee onderdeel te zijn van de samenleving. En als je bijvoorbeeld kijkt naar wat er gebeurde toen een tijdje terug bankiers heel veel bonussen hadden en heel veel geld verdienden. Toen waren er ook veel mensen die wat minder geld verdienden die dachten, ja, er wordt gewoon maar op kosten van mij geprofiteerd. Ik moet sappelen, ik heb het moeilijk en jullie kunnen heel veel geld verdienen. Nou, dat is een slecht iets, zegt Rawls. En dat heeft namelijk ook tot gevolg dat armen zich onttrekken aan de maatschappij, niet meer stemmen, geen vertrouwen meer hebben in de politiek, etc. Nou, en dat betekent dat het verschilprincipe een goed principe is, volgens Rawls.